nog niet gegeten? Oké. Eigenlijk moet ik twee kandidaten uitkiezen. Maar weet je wat het probleem is? We hebben prijsjes die eigenlijk bestemd zijn voor grote mensen. Dus wat we gaan doen, we gaan eerst... Heb je 7 broers? Ga je voor je broers winnen? 7, kom op, broer. Yeah. 7 broers en 5 zussen. Hey, maar luister nou, jij bent zo trots op je broers en je zussen. Hoe heet je? Redouan. Redouan, hoeveel broers heb je? 7. 7 en hoeveel? 5. Maar zo net waren het 5 broers en 7 zussen. Omgekeerd. Oh, omgekeerd. Oké. Okay. Als ze echt je broers en je zussen zijn, wil ik weten hoe ze heten. Nou, nee. Oh, waarom niet? Waarom wel? Hoe heten? Je moet toch weten hoe ze heten? Ja, ik weet het. Hoe heten ze? Ja, naam. Ja, wat? Ver. Oh, veel. Oké, okay, ik ga niet te ver. Ik blijf dichtbij. Ik heb nog 1 kandidaat nodig. Een dame. Ik vind je shirt heel mooi. Kom eens horen. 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 Ik vind je shirt heel mooi. Kom maar, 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 kom maar. Mag ik nog 2 extra labels, alsjeblieft? Oké, en dan ga ik nog 1 man erbij halen. We gaan het nog leuker maken. Die meneer met het rode G-star shirt. Komt u even naar voren. Ja, komt u maar naar voren. Hoe heet hij, hoe heet hij? Nelson, kom maar naar voren. Nelson, kom. Nelson, kom. Nelson, kom. Ja, kom naar boven. Nelson, gezellig. Oké, en dan heb ik nog 1 dame nodig. Die mevrouw daar met het zwarte shirt. Hoe gaat het met u? Hoe gaat het met u? Ja, kom eens even naar voren. Ja, kom eens naar, kom eens naar voren. Okay, iedereen is flink geweest. Kom maar naar voren, kom maar naar voren. 3, 2, 1, rennen, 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 rennen. Yeah! Mag ik een applaus voor mijn 4 kandidaten hier? Mag ik 2 extra labeltjes, alsjeblieft? Ja? Oké, ja, alsjeblieft. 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 Oké. Wat gaat er gebeuren? We gaan die grote mensen even blinddoeken. Nelson, even snel een blinddoek om je ogen. Jij ook een blinddoek om je ogen. Hoe heet je trouwens? Yusra. Yusra, oké, leuk. Nelson, Redouan, hoe heet jij? Joan. Joan. Oké, prima. Wat gaat gebeuren? We hebben hier 2 gerechten. Het is de culinaire route op de Westkruiskade. Dus het gaat allemaal om eten. Lekker eten. We willen kijken hoe goed zijn deze 2 kandidaten. Jeetje, hoe gaat ze proeven? Kimberly, hoe gaat ze proeven? Je maakt haar hele mond dicht. Goed zo. Ze gaan zo meteen een hap. Wat de ingrediënten zijn. Ja. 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 Nee, Redouan is er al. Redouan, de bedoeling is dat je zo strakjes gaat proeven. Laat me even dat snel vragen. Waar is... Kan je even hier luisteren alsjeblieft? Oké, ja. Oké, het is die tafel danst een beetje. Het is een beetje wasamba tafel of zo. Oké, jullie mogen even proeven. Ja, even blazen want het is heet. Oké, geef het een lepel terug. Geef het een lepel terug. En nu Nelson. Nelson, proeven wat zijn de ingrediënten. Wat ik zeg maar is, wat ik zeg maar mee met mij. Ik sta alleen in de downer.
Oké, Yusra. Yusra gaat dat even proeven. Oké, stel je voor. Ik met een waggie en een groot kantoor. Met jou naar voor. Geen zelf mijn snor naar voor. Wil alleen maar more en more. Zoals je hier okay. En more. Alsjeblieft. En dan Redouane ook nog. Dat is het met je shirt. Dat is het met je shirt. Oké, de muziek mag een beetje zachter, dankjewel. Zo. Zo meteen komen we bij jullie twee, maar we gaan bij de geblinddoekte. Nelson, welk gerecht is het, denk je? Een groentesoep. Jij zegt de groentesoep. Ha. John, ja? Wat zeg je? Wat is het? Het proeft een beetje naar tomatensoep, maar het is geen tomatensoep. Wat is het dan wel? Ik denk een Arabische soep, denk ik. Arabische soep. Ja, ik zie wel Arabische letters geschreven op die soep. Oké, okay. Wat voor soep is het, Rebian? Harira. Harira soep, dat is makkelijk. Denk jij dat het Harira is? Ja. Oké, het is Harira. Maar we gaan nu naar Joan. Ja. Joan, wat zijn de ingrediënten die je allemaal hebt geproefd? Kikkererwten. Uien. Ja, natuurlijk een bouillon tomaten. Dat was het, denk ik. Dat was het, oké. Okay. Ga jij meer gerechten kunnen opnoemen dan John? Weet ik niet. Wat heb je geproefd? Water, knor, zout. Een beetje. Wacht even, water heb je geproefd? Gaat er water in die soep? Nee! Huh? Wel, oké, okay, ja, goed zo. Een beetje zout, peper en groenten proefde ik. Wat voor groenten? Een beetje uien zat erin. Nee, er is geen uien erin. Een beetje ui. Voor de rest weet ik niet. Voor de rest weet je niet. John heeft de meeste gerechten opgenoemd. Jullie mogen je blinddoek afdoen. Kennen jullie nog meer gerechten die erin horen? Kip. Kip, ja, goed zo. Meer niet. Oké, okay, Redouan. Jij wist precies wat voor gerecht het was. Wat zit er allemaal in? En je weet dat er water in zit, hè? Wat zit er nog meer in? Groente. Wat voor groente? Tomaat. Tomaat, ja. Wat nog meer? Tomatenpuree. Ja, tomatenpuree, ja. Ja, klaar. Maar de rest weet ik niet. Maar de rest weet je niet. Nou, tot nu toe heeft Joan de meeste gerechten opgenoemd. Dat betekent dat Joan de winnaar is van onze culinaire battle. Dankjewel. De rest krijgt een troostprijsje van Grace. En we zijn zo strakjes weer terug met een nieuw gerecht. En degene die meedoet kan een leuke prijs winnen ter waarde van 40 euro. Een dinerbon. Mag ik even weten wat erin zit precies? Even kijken wat erin zit. Dankjewel Nelson en Redouane en de hele lieve dame daar. Er zit een... 1, 2. Een dinerbon voor twee personen ter waarde van 60 euro van Riad. Restaurant Riad en natuurlijk een kookboek. Spicy Westkruiskade. Yes? Oké. Okay. Kimberly, waar ben je? Alsjeblieft. Kimmetje, waar is Kimberly? Kimberly. Hier. Hebben jullie er nog een beetje zin in? 1, 2. Gaat het een beetje goed hier op het plein? Oké. Okay. Kim, wat krijgen we nu? We krijgen zometeen een optreden van Stilo Kids. Nou, dat kan wel harder. Stilo Kids! Oké, okay, dus blijf vooral staan, DJ!